Zondagmiddag was de aula van de Petrus Bandenschool goed gevuld met jeugdige vastelovensvierders en hun ouders. In een bloedstollende strijd gingen 8 liedjes een muzikale battle met elkaar aan. We hebben liedjes gezongen. Als ik droom, dan kan alles. En is dit de eerste keer dat jij meedoet? Nee, dit is de 4e keer. En al die keren, heb je toen gewonnen of tweede? Wij zijn 1 keer tweede geworden, 1 keer derde en 1 keer vierde. En waarom doe je hier aan mee? Nou, ja, we zijn kennis en we vieren altijd met onze vrienden vieren we al carnaval. Omdat we vonden het gewoon leuk om in een microfoon te zingen en we vinden carnaval gewoon superleuk. Hey, maar dat leuke liedje, wie schrijft dat dan? Heb je dat zelf gedaan? Nee, dat heeft mijn vader gedaan. Wij hebben zelf de tekst geschreven en Joop Dirks heeft de muziek gemaakt. En hoe gaat dat dan, zo'n tekst schrijven? Gewoon heel veel nadenken wat we moeten doen en daarna in het vennerooi schrijven en dan gewoon een beetje kijken of het leuk is. Hebben jullie veel geoefend? Ja, we hebben heel veel geoefend. Nou, wij doen altijd 1 keer in de week doen wij oefenen met zingen, afspreken. En dan doen wij een uurtje of zoiets, of een half uurtje oefenen met zingen. Nou, maar hopen dat jullie gaan winnen dit keer. Dat zou fantastisch zijn, of niet, Loeke? Ja, dat zou wel fantastisch zijn. Voor de 5-koppige jury, waar onder andere jeugdprins Vert in zat, was het een hele uitdaging om een winnaar aan te wijzen. Het niveau was volgens voorzitter Marielle Pauwels namelijk erg hoog. Ik heb al vanaf de eerste keer dat ik de liedjes hoorde, dat was vorige week tijdens de repetitie, heb ik al gezegd, de jury krijgt het moeilijk dit jaar. Het niveau, elk jaar wordt het hoger en ja, dat is natuurlijk fantastisch om mee te maken. De beste 4 liedjes hebben een druk programma voor de boeg. We brengen elk jaar een cd uit met de 4 winnende nummers. En die 4 winnende nummers die gaan de studio in. Dat wordt een echte heuse opname. Wordt helemaal vastgelegd. En die 4 nummers die komen dan in het komende vastelovenseizoen op diverse podia terecht. En de echte winnaars, die komen zelfs op de roets te staan. Nou ja, wat is natuurlijk helemaal fantastisch om op dat mooie podium ook je liedje te mogen zingen. En na flink juryberaad werd uiteindelijk de groep De Hommelkes van basisschool De Hommel als winnaar uitgeroepen. En ook Job en Loeke mogen de studio's in. Want zij werden namelijk derde.